Hoe heet je? Issa En waar kom je vandaan? van Aardenburg. En kom je hier elk jaar schaatsen? Ja. Wat vind je van de schaatsbaan? Superleuk. Kan je al goed schaatsen? Ja, ik doe het al sinds mijn 10e. Oké, en allemaal in Sluis geleerd? Ja, Hoe heet je? Ik heet Carlijn. En waar kom je vandaan? Ik kom uit Ede. En waarom hebben jullie allemaal dezelfde shirtjes aan? Omdat wij van het voetbalteam AVC Aardenburg zijn. En wat is de reden dat jullie met heel de ploeg hier komen schaatsen? Ja, de afsluiter van het seizoen. Dan gaan we met z'n allen gaan schaatsen. En hoe is het seizoen verlopen? Op zich wel goed. Ja, wij hebben ons best gedaan. Veel gewonnen? Dat niet, maar het is wel heel gezellig altijd met z'n allen. Ja. Hoe heet je? Hoi, ik ben Zico, En waar kom je vandaan? uit Sluis. En kom je elk jaar naar de schaatsbaan? Ja, elk jaar. Kun je goed schaatsen? Dat mag je niet over jezelf zeggen, hè? Dus, ik weet niet. Kan ik een beetje schaatsen, jongens? Ja. Of val je vaak? Wat zei je? Val je vaak? Normaal gesproken niet, maar vandaag ben ik toevallig al 2 keer gevallen, dus... Wat is er leuk aan schaatsen? Dat je gewoon jezelf gewoon uit laat schaatsen. Gewoon laten vallen en zo. En laten vallen. En uitleven. Dus je vindt het niet erg om een keer te vallen? Nee. Wat vind jij leuk aan schaatsen? Ik weet niet. Geen idee. Het is leuk. Het is gewoon leuk. Wat vind je leuker, voetballen of schaatsen? Voetbal. Voetbal. En wie heb je allemaal bij je? Fanne en Anouk. Anouk? Mout. Mout, ja, je bent in beeld. Vind je het ook leuk? Ja. Kan je al een beetje schaatsen? Ja. Ik kan het juist heel goed. Oh, ben je nog niet gevallen? Ja, een paar keer. Oké. Hoe heet jij? Ik heet Fanne. En kan jij al een beetje goed schaatsen? Nou, ik val wel heel vaak. En de week dat ik werk ga ik eigenlijk gewoon alleen het weekend. Omdat ik na mijn werk gewoon thuis ben. Maar eigenlijk in de vakantie ga ik bijna elke dag schaatsen. Wat doe je liever, schaatsen of voetballen? Ik denk wel voetballen. Wanneer kom je het liefst schaatsen? 's morgens of 's avonds? De hele dag. Oké. Waarom ben je op voetballen gegaan? Mijn broer zat ook op voetbal en ik had vroeger ook op voetbal gezeten en het leek me wel heel leuk.